In 2010 kwam Weekend Kunst met het initiatief om de binnenkomst vanaf de molen op te fleuren. Dit door middel van buxjes in de letters Moergestel. Destijds geplaatst en bijgehouden door Adrie Hoeve, maar helaas door de droogte, schimmels en buxjesmot vorig jaar verwijderd. Doordat door het hele land de buxjes werden aangetast, was het noodzakelijk om een vervanger te zoeken. En deze is gevonden in de vorm van 285 Japanse hulst. De Japanse hulst is een groenblijvende struik of kleine boom die behoort tot het geslacht de Ilex-sectie en komt van nature voor in China, Taiwan, Japan en Korea. Het is een prachtige en sterke haagplant. Het fijne is dat deze haagplant het gehele jaar groen blijft. Het liefst had Adrie dat de Japanse hulst bovenin hoger was, zodat de letters mooi schuin leesbaar zouden zijn. Maar doordat iedereen de buxjes vervangt door de Japanse hulst, waren deze niet meer leverbaar. En zal door gewone groei de Japanse hulst uiteindelijk schuin moeten komen te staan, zodat deze bij binnenkomst goed leesbaar is.